Zondags tegen 1:30 stonden mensen heel gedwee voor de hoofddeur van het ziekenhuis te wachten. Het was het uurtje van bezoek. De een bracht lekkers, die een boek, om het leed van die er lagen te verzachten. Zondags tegen 1:30 moe nam kleine Tommy mee om haar Stientje in het gasthuis te bezoeken. Tommy, jongen, kijk goed uit, koop voor zusje maar wat fruit, bij het ziekenhuis daar ginds op een der hoeken. Waar het ziekenhuis begon, stond een fruitkar in de zon en een vrouwtje met een omslagdoek erachter. 3 voor een duppie, riep ze luid. Hij koos 2 mooie appels uit, niet de dikste, maar 2 donkere, 2 zachte. In het gasthuis ging het niet vlot. De portier had streng verbod, want de dokter sprak van koorts en slechte nachten. Moe met zorgelijk gezicht luistert stil naar het bericht. Mocht haar Stientje even zien, Tommy moest wachten. Bij het naar huis gaan vroeg Tom toen: wat moet ik met die appels doen? Eet maar lekker op, je hoeft ze niet te sparen. Eet maar op, ze zijn zo zacht. Tom zei niets, maar Tommy dacht: ik zal die appeltjes voor Stientje goed bewaren. Toen er weer een zondag kwam, moeder Tom niet medenam, toen begreep hij al meteen, dat is geen goed teken. Een week later vroeg haar Tom: wanneer komt Stientje nou weer om? Bij die vraag zag hij zijn moedertje verbleken. Moe nog langzaam in haar doen, ruimde de speelgoedplank en toen, 't was 4 weken nadat Stientje was gestorven. Wat haalt ze huilend voor de dag uit de hoek waar Tommy speelgoed lag. 2 appeltjes verschrompeld en bedorven.